Kijk maar. Die dame vindt het mooi, hè? Ja. Met die eend, hè? Volgens een zwaan. Dus kijk niet about Nee. of zo visitariër. Ja. Kom maar. Dan gaan we even. Maar bij de deur stond een Binnen. van de week die er ook achter gaan. En hij werd aangesproken. Hij moest Ik ben Dat zijn de Pasakitan ka, di ko kaya. Ang puso mo'y paluhain pa. Di ko kaya, naiwan ka. Di ko kaya, nalokohin ka. Di ko kaya, damdamin mo'y nagdurusa. Sana ay pagbigyan ang pakiusap ko. Ja, dat maakt zeker wel.